En welkom op mijn kanaal. En het is tijd om te unboxen. Scrapty Light heeft weer een doosje gebracht. En zoals mijn man zou zeggen, de vrachtwagen is weer in de straat geweest. We gaan kijken wat erin zit. Ik heb hem alleen losgemaakt. Verder nog niet. Dus ik ga het samen met jullie uitpakken. Nou, kijk eens jongens hoe goed dat is ingepakt. Lawaai, veel papier. Mooie pakketjes. Ik leg ze even aan de kant. Incredible, joyful. Zoals de meeste van jullie weten krijg ik eens per twee maanden de kit. Dus vandaar twee kits. En drie verrassingsdozen. Maar er is er maar één voor mij. Dat is dan nou weer jammer. Dus ik ga zo meteen kijken welke voor mij is. En die ga ik met jullie uitpakken. Maar ik haal het er eerst even uit. En dan gaan we maar beginnen met de kits. En dan begin ik maar met Incredible. Want dat is de oudste kit. Hè? Ik heb de Pocket Page kit. En de Embellishment kit. Mooi oranje zakje. Die hebben we nog niet gehad. Blauwe hadden we al wel eerder gehad. Dus... ik ga beginnen met de Pocket Page Kit. Lawaai, dames en heren. Zo, die even aan de kant. Gaan we hiermee beginnen. Pocket Page kaartjes, ephemera, washi. Oh kijk, een septemberkaartje. Ik doe eigenlijk niet aan maand of wat dan ook. Maar ik vind zo'n septemberkaartje nu wel heel leuk. Bijvoorbeeld in mijn 53 favorites. En ik ben sinds kort eigenlijk wat begonnen met de dagelijkse dingen wat vastleggen. En dan ben je ook wel wat meer met de data bezig. Dus daar kan ik deze heel mooi in gebruiken. Is ook een leuk opgemaakt kaartje. Leuk om een klein fotootje hier te doen. Tekstje daar. Heel mooi. Oh, die brushstrokes vind ik ook leuk. Nou, kijk eens wat mooie kaartjes. Bloom like a flower. Ja, die had ik al voorbij zien komen, de smileys. En één grote. Heel leuk. De boompjes, die zaten in Adventure ook. Ik geloof dat ik er nog wat van heb, dus misschien kan men dat nog combineren. Streepjes, die hebben we ook al eerder gehad. Wel heel leuk. Cijfertjes, altijd leuk. Ik heb hier nog eentje thuis die homeschool heeft, zeg maar. Mooie bloemetjes. Oh jongens, kijk eens. Die is leuk. Groen, geel. En koraal, roze. Mooie kleurtjes. 20 3x4 kaartjes, zoals elke maand. Ook 20 4x6 kaartjes. Early sunsets, warm tea, messy hair en big sweaters. Nou, jongens, het regenpijpsteden buiten. Daar past dit wel goed bij. Oh, en deze vind ik... waarom doen ze nou twee leuke dingen op één kaartje? Nou, hier heb je de emoticons. We hebben al gezien dat mensen ze uitponsen en ze dan als embellishment gebruiken. En hier de kleintjes. Simply amazing, excited, carefree, relaxing. Leuk met die blaadjes. Zou dat ook in de ephemera zitten? Wel heel mooi. Nou, hier ook een opgemaakt kaartje. Je kunt hem zo gebruiken, maar ook zo gebruiken. Dus dat scheelt weer. Multifunctioneel. Mooie bloemetjes in die koraalkleur. Hier weer die leuke bloemetjes. Een roze in mijn bloemetjes. Spetters, hartjes, die hebben we ook al eerder gehad. Wel heel mooi. Groene, ja, vlekken, hier bloemen, stippeltjes. Deze hebben we ook al eerder gehad, maar in andere kleuren. Wel heel mooi. Gaaf hoor. Oh kijk, hier heb je ook weer de dennenbomen. Deze vind ik wel heel mooi. Ik vind dat groen en het blauw zo mooi bij elkaar passen.
roze en groen huisjes. Die komen we straks nog wel een keertje tegen. Blauw, groen, blaadjes, of weer takjes. Laatste keer zei ze dat ze er nu in zaten. Dus, geel. Dit vind ik ook wel heel gaaf hoor. Mooi als fillerkaart. Nog iets leuks hierop. En dan, ja. Hier word ik een beetje dizzy van, maar hij heeft ook wel wat. Hey, de ene kant is de ene kant om. Ja. Geel. En een streepje. Hele leuke kaartjes. Ik vind het leuk dat er nu wat van die opgemaakte kaartjes in zitten. Dan de Enamel Dots met de kleurtjes uit de kit. Heel mooi. Letterstickers A tot en met P aan deze kant. En hier ook cijfers in een mooie groene kleur. En puffy stickers, woordjes. Hello, favorite, happy life, love, everyday, today, day, family, beautiful. En wat sterretjes en pijltjes en hartjes. Oh, en de stencil met huisjes. Ja, ik denk dat jullie het niet kunnen zien, maar er zitten huisjes en boompjes en hartjes en hekjes. Heel leuk. Dan de ephemera. Een heleboel. Bennetjes, poppetjes, doilies, brushstrokes. En een washi tapeje met huisjes. Kijk, daar komen de huisjes weer terug. Dat is de Pocket Page Kit. En dan hebben we hier de Embellishment Kit. En daar zit een washi tapeje in met bloemetjes. Er zit een heel pakje ephemera in met, nou volgens mij alleen maar bloemen. Heel gaaf om te gebruiken. Dan hebben we hier de labels in de groene kleur. Dan zitten er woordstickertjes bij met woordjes als awkward moment, quote this, imagine this, snapshot, happiness ahead, brilliant idea, having fun. Letterstickers in de kleur knalroze. En de cut out cards. Michelle had het erover dat ze niet wist of deze nog weer terug zou komen volgend jaar met de weeknummers. Doordat ze er nu in zitten, gebruik ik ze in mijn 53 favorites. Ik denk dat ik ze anders ook niet gebruikt had. Ik vind deze ook wel heel erg leuk om de maanden mee te beginnen met oktober en september. Die kleintjes vind ik af en toe wat lastiger, maar ik gebruik ze toch wel redelijk veel. Deze vind ik wel heel erg leuk. Monday, Tuesday, Wednesday, relax time, weekend, Sunday. En een paar plaatjes die erbij passen. En die woordjes zijn altijd leuk. Hier zit nog weer die felle groen in. Heel leuk. Nou, dat is incredible. Embellishment kit en pocket page kit. Dan gaan we naar Joyful. Ook hier Pocket Page Kit Embellishment Kit. Gaan we beginnen met de Pocket Page Kit. Oh, hier zit die koraalkleur in. Ik zei dat die daarin zat, maar dat is gewoon roze. Mooie roze kaartjes of koraalkleurig. Hier heb je nou vlekken erin. Net zagen we wat brushstrokes. Nieuwetjes. Oh kijk, dus met zo'n lijstje. Ik heb nog van die lijstjes liggen van de vorige kit. Dan kun je die mooi gebruiken. Wat een lichter kleurtje. En ze hebben hier een oktoberkaartje in gedaan. All you need is tea and warm socks. Zeker weten. Oh, de achterkant. Ede hartjes. Happy fall, yale. Stipjes. Ook stipjes. Groene streepjes. Stipjes. Hier heb je die bloemetjes weer. Ik heb die stempel nog van de vorige kit. Kun je er weer mooi bij gebruiken. Hartjes in allemaal kleurtjes. En dit zijn die hoeken. Die vind ik ook altijd heel mooi. Mooie kleurtjes hoor. Het is weer zo eentje waarvan je een beetje dizzy wordt. Lichtblauw.
Volgens mij hebben we die kleur nog niet gehad. Wel een mooie kleur trouwens. Beetje tiel. En weer die lichte blauw. Geel. Groen. En een grietje. Gele streepjes. Tiel. En een houtstructuurtje. Weer heel mooi en divers. Dan de 4x6. Weer zo'n mooi opgemaakt kaartje. Chevrons erop. Mooie gekleurde streepjes. Deze ook. Het lijkt net of we al laagjes hebben gemaakt. Driehoekjes. Autumn vibes. Fluffy socks. Pumpkins. Colorful season. Sweater weather. En hier staat ze op zijn kop. Hey, weer de hartjes, maar dan in het blauw. Pumpkins. Het grietje. Het geometrische figuur in het groen. Dit is klein en deze is groot. Streepjes in verschillende kleurtjes. De ene kant op. Hartjes in het geel. Met roze vlekken. Een coral plate. En deze met de regenboog. Stipjes. Plate. Dan heb je weer die regenboog. Zou je ze tegen elkaar kunnen zetten. Oh nee, ze zijn precies hetzelfde. Eén is breder dan een smal. Maar het is wel mooi om op een layout te gebruiken allebei. Ja, vind ik wel heel leuk. Heb je die hoeken weer. Groene streepjes. Stipjes. Kijk, daar hou ik nou van. Om dat op één pagina te kunnen gebruiken. Gaaf. Rondjes. Kijk, en dan deze er ook nog bij. Nou jongens, gelukkig het kwaakje maar bijna niet. Kleine stipjes. Streepjes. Een grietje. Geel. Ook een houtstructuurtje. En gekleurde streepjes. En nog een paar pompoenetjes. Ik zeg pumpkins, maar het zijn natuurlijk pompoenen in het Nederlands. De 4x6 kaartjes waren dat. Dan een washi tape met blaadjes. Mooi hoor. Dan zit er wood veneer bij. Autumn, joyful, favorite. En mooie blaadjes. Ik zag al een voorbeeld van Inge was het volgens mij. Die had die blaadjes van wood veneer gebruikt om mee te stempelen. Dat is ook een idee. Een pakje met ephemera, met bloemetjes. Met nog van die, ja, ik noem maar schilderijlijstjes, blaadjes. Ik zie een woordjes, een eekhoorntje. Er zit toch een egeltje. Er zit al een beetje herfste dingen in. De enamel dot in de kleuren van de kit. Kijk, hier heb je die koraalkleur. Ja, dan zeg je, wat is dit nou? Ja, dit zijn stickers. Hier zitten lettertjes in het woord veneer. En je kunt het bijna niet zien. En hier zit het woordje autumn. En dan hier zinnetjes met enjoy this autumn weather. Leaves are falling, autumn is calling. Autumn breeze, PJ's all day. Carefree, sunny autumn day. Heel leuk. En deze, we hebben een cadeautje uit de Essential Collection gekregen. Dat is de nieuwe collectie die ze uit gaan brengen. Met een aantal basiskleuren. En dit is van de kleur groen. En die past natuurlijk geweldig bij deze kit. Leuk, hexagons, cirkels, woordjes erop met sweet, love, funny, happy, capture. Hier staan ook woordjes op als cool you, enjoy today. Fun, this, why, yay, now. Heel leuk. Een volle pocket page kit. En dan heb ik nog de embellishment kit. We zagen net al die kaartjes met die stipjes, hè, dat ik die zo mooi vond. Maar kijk eens, er is ook een washi tape van. Oh, dat is echt gaaf om samen te gebruiken. Dan ephemera met allemaal zinnetjes.
En hele grote woorden. Ik zal er even wat uithalen. Dat kunt u bijna niet zien, maar kijk eens even. Joyful moment. Happy thoughts. Get cozy. Fall. Autumn vibes. Jongens, helemaal geweldig. Mooie titels. Hoef je niet veel meer aan te doen. En ook hier zit wat uit de Essential Collectie bij. Die kleine puffy stickers met hartjes, hexagons, driehoekjes en cirkeltjes. Heel mooi. Nou, dan hier de cut-out cards die we net ook gezien hebben. De weken, de maanden. Dan hebben ze hier nu wat woordjes gedaan en wat bennetjes. En hier nou wat memo notes, of hoe je het ook moet noemen. Waar je een klein beetje jungling stukjes. Mooie cirkels met today, this week, this month, forest, autumn en leaves. Bordstickertjes met hot chocolate weather, good mood, this moment, this is awesome. Wild things, good food, good mood. Onder andere, hè? Er staat nog veel meer op. En dan nog letterstickers in de wat groenige kleur. Nou, die past helemaal perfect. Dus dat is de embellishment kit Joyful. Dat is de kit van oktober. Dit was de kit van september. En dan heb ik natuurlijk nog wat add-ons besteld. Ik had wat archival ink besteld in de kleurtjes die passen bij de verschillende kits. Ik gebruik meestal Oxide. Maar ik merk dat Oxide toch niet zo scherp stempelt. Ik wilde iets wat scherper stempelde. Dus vandaar dat ik hiervoor gekozen heb. Ik heb natuurlijk cardstock besteld van Incredible. En ik doe altijd 6x8 paperpad met alle verschillende patroontjes. Je zult een aantal patroontjes herkennen die je net ook in de kaartjes hebt gezien. Die blaadjes vind ik wel heel gaaf hoor. Alles zit er twee keer in. Zie, daar komen de blaadjes weer. En ze hebben nu wat nieuws. Ik ben altijd fan van de cardstock paperpad. Gewoon omdat ik daar mooie laagjes en zo mee kan maken. Nu hebben ze een basics en cardstock paperpad. Dus er zit en cardstock en basic patronen in. Dus deze kant is groen. En die kant blauw. Ja, dit zijn dan nog wat patroontjes. En dan zullen er zo meteen wat effen. Zie, hier komen dan de effen. Met aan de ene kant effen en aan de andere kant een patroontje. Ik ga ervaren of ik dat net zo fijn vind als het gewone basic cardstock. Of het gewone cardstock paperpad. Uitproberen. Dan heb ik de stempel met de huisjes besteld. Kon niet laten. Vond het zo leuk. En ik had al wat mooie dingen gezien met achtergrondkaartjes en zo. Dus daarom deze. Ik heb de ephemera besteld. Die volgens mij normaal gesproken bij de scrapkit zit. Zodat ik nog wat extra ephemera heb. Ik had nog wat eyelets nodig. Ik maak zelf wat boekjes, dus daar wilde ik deze nog voor gebruiken. En in de scrapkit zat dit vellum. En ik denk, ja, dat wil ik ook. Gelukkig kun je hem dan los bestellen. Dus die had ik er ook bij. Dan ligt er nog een pakketje onder. En dat is omdat ik al een beetje door een deel van mijn cardstock heen was. Dit is die nieuwe kleur. Daar wilde ik alvast wat van hebben. Maar door blauwe cardstock was ik in de paperpad al nagenoeg heen. Dus ik heb gewoon maar een paar vellen 12x12 besteld. Ik denk dan heb ik toch nog weer genoeg. En
dan nog een pakketje voorbij. Joyful. Ik had nog wat extra labels besteld. Blauw. En ook die groen die we net gezien hebben. Die blauwe gaan bij mij al redelijk snel. Ik denk dan zullen die groene ook al snel gaan. Dus die erbij. Ephemera. Maar dit is hetzelfde pakketje als wat bij de Pocket Page Kit zit. Want ze hebben nu een Scrap Kit en een Pocket Page Kit. Hetzelfde Ephemera. Dus groot en klein door elkaar. Maar ik kan niet genoeg hebben. Dus vandaar dat ik nog een setje extra heb gedaan. Een setje extra Enamel Dots. En gelukkig hadden ze nog wat cardstock 4. Die hoort dus bij, even kijken, oktober, november en december. Dan heb ik dan toch het cardstock. En daarom had ik nu niet de basic en cardstock paperpad besteld. Maar wel de joyful paperpad met de patroontjes. Nou, tot zover de spullen die bij de kids horen. Oh, ik had nog de stress ink besteld. Die horen eigenlijk niet bij de kids. Ik ben bezig met een ander projectje waarbij ik de stress ink nodig heb. Terwijl ik eigenlijk alleen maar oxides heb. Dus vandaar dat ik een aantal kleintjes had besteld. Want ik denk, ja, ik weet niet of ik dat in de toekomst veel ga gebruiken. Dus vandaar deze kleintjes. Nou, dit is dan eerst het verhaal van de kit. Kids. En dan laat ik zo meteen nog even zien wat er in mijn surprise box zat. Naast mijn kit had ik ook zo'n sale box gekocht. €25 en er zit voor minimaal €75 aan waarde in. Opruiming. Dus spullen van voorgaande jaren. Dit is mijn box. Ik had er, zoals jullie in de unboxing zagen, 3. Maar die andere 2 zijn voor vriendinnen van mij. Die had ik voor hun mee besteld. Dit is de mijne, dus die ga ik even met jullie unboxen. Even kijken. Die aan de kant. Wat zit erin? Heidi Sorp, Storyline, Life Happens, Selavi, La Vida, Suzede, Deck of Cards, Block Calendar, 76 stuks. Dus even kijken of we deze makkelijk open kunnen krijgen. Mesje erbij. En dat ik hem zo open moet krijgen. Oh, er zit nog een laagje omheen. Jeetje, maar plastic. So Red, All Good Things, Boss Babe, Sweet Ride. Dit zijn wel hele mooie embellishments, jongens. Lekkere felle kleurtjes, hou ik al van. Get It Done. National Pet Day. Oh, dat is bijna. Favorite Toy. En dan hier wat grotere kaartjes, denk ik. You're Loved, Work Hard, Dream Big. Monday Should Be Optional. Waste some time with me. Hartjes. Ik vind dit leuk. Fotohoekjes in kleurtjes. En het zijn allemaal kleine en grote fotohoekjes. Wat grappig. Ik kende dit helemaal niet. Wel een heel leuk iets om te gebruiken. Dan een stencil van Oh Happy Day, Cartabella. Stipjes. Altijd goed. Mooi voor de achtergrond. Gaaf. Dan ook van Cartabella puffy stickers. Even kijken of ik kan zien van welke collectie dit is. Farmhouse Market. Bloemetje, mandje, knijpje. Sugar coffee. Ik weet niet precies wat dit voor moet stellen. Laadjes. Nou, eens kijken.
Moet even kijken. Het is niet helemaal mijn ding. Project Life. Snapshot. Include gold foil. 12 specialty cards. Of we dat ergens makkelijk open kunnen maken. Jullie weten het, hè? Dit is mijn box. Elke box is weer anders. Dus er zitten echt goud kaartjes in. Hello Adventure. En dit is met drie hoekjes. Today is going to be amazing. Bloemetjes. En een N-teken. Blaadjes. Ook weer bloemetjes. Worden Beautiful Day staat erop. Kleine blaadjes. Mooie bloemetjes. Plusjes. En de dagen van de week. Ik moet zeggen dat het nog redelijk neutraal is. Dus kan ik vast ergens wel bij gebruiken. Die komt wel op. Dan bloemetjes. Van Prima Flower. Ik ben niet zo van de bloemetjes. Ik denk dat ik deze bij mijn vriendin in de box ga gooien. Want bij mij blijven ze liggen. Dan ook van Oh Happy Day. Waar ik net de... Wat had ik daarvan? Oh, de stencil van had. Ephemera. Met veel kaartjes erin. Bloemetjes erin. Nou, ook redelijk neutraal. Die komen vast wel op. Dan tickers. Botanical Journal tickers. Het zijn letters waar een beetje een bloemprintje op gedaan is. Ik moet zeggen, het zijn wel heel veel letters. Moet je kijken, jongens. Nou, daar kan ik best wel wat woorden van maken. En weet je wat het is? Als de kleur niet aanstaat, kan ze altijd nog verven. Hè? Dan kan ik ze nog in de kleur verven die ik wel bij de layout vind passen. Net hadden we van Farmhouse Market van Cartabella de Puffy stickers. Hier zijn de chipboard stickers. En nog zie ik niet helemaal wat dit moet zijn. Zo'n kastje is wel weer grappig. Heel leuk. Beautiful. Vintage Farmhouse. The future belongs to who believe in beauty of their dreams. Heel mooi. Dan Best Day van My Mind's Eye. Een paperpad, 6x8. Zo te zien. Vrij zachte kleurtjes. Kijk of die zo open wil, ja. Met goudaccentjes. Het is een beetje een goudboxje deze. Deze is wel heel mooi. Oh, hier kan ik nog wel wat mee. Het zijn nog redelijk ook weer neutrale kleuren. Met dat roze erin. Ik heb natuurlijk een dochter die daar wel van houdt. Hier kan ik wel mooie pagina pocketpagekaartjes mee maken. Die komt van pas. Dan 12x12 vellen van Echo Park. Een paasvel. Paas is al lang voorbij, maar een redelijke neutrale pleat. Dus dat wil nog wel. Dat wordt hem niet. Wij vieren niet echt Pasen. Maar goed, deze komt wel van pas. Van Echo Park, ook van I Love Easter. Jelly beans. En Easter cards. Nou, misschien moet ik ze bewaren en kaartjes voor de paas van volgend jaar gaan maken. Is een idee. Dan van Simple Stories. Hey Crafty Girl. Die lijn vond ik op zich wel heel erg mooi. Nou,
scrap ik in 9x12, dus bij mij gaat er altijd een stuk af. Maar dat betekent dat ik beide helften zou kunnen gebruiken. Vind ik wel weer een heel leuk idee. Mooie kleurtjes. Oh, en deze zijn ook mooi. Ja. En dan hebben we hier van Echo Park, Teen Spirit. Nou, ik heb een dochter, een tiener. Epic Totally Awesome Hey Girl. Oh, en sneakers. En koptelefoon en ijsjes. Nou, helemaal goed. En van Teen Spirit. Ook deze van Echo Park. Met cassettebandjes, jongens. Daar weet ze helemaal niet meer wat dat is. En journaling cards. Die zijn wel leuk. En van Teen Spirit nog eentje. Een mooie roei met driehoekjes. Red Buttons heet die. Oh, en deze is ook gaaf. En deze is volgens mij van de jongenslijn, maar dat maakt niet uit. Ik heb ook nog een jongen, maar mijn dochter houdt ook wel van stoere dingen. Nog eentje van Teen Spirits. Vredestekens handjes en journaling cards. Deze heet Sneakers, dus ik ga ervan uit dat er op de achterkant sneakers staan. En ja hoor. En dit is van Lil Dude. Van Simple Stories. Een streepje. En een vlaggenlijn. Oh, dit is wel heel anders. Waar is deze van? Geen idee. Soulmate. Toch vind ik dit wel weer heel mooi. Deze is ook gaaf. Mooi om als achtergrond te gebruiken. Oh, en dan nog een heel pakket. Kaisercraft Breathe 12x12 paperpad met bonus exclusive stickersheet. Ik vind deze wel heel erg mooi. Ik moet nog even kijken. Oh, er zitten er twee in. En bladeren op de achterkant. Happiness is sharing your life with the ones you love. Dan komt de twijfel. Gaan we die fuzzy cutten of gaan we hem als achtergrond gebruiken? Maar er zitten er twee in. Maar deze lijntjes zijn ook zo mooi. Ik vind dat ik een hele mooie box heb gekregen. Navy Night heet deze. Het is goed donkerblauw. Met op de achterkant blaadjes. Find something that makes you smile. Mosaic Stroke. Met op de achterkant mooie brushstrokes. Happiness, special, caring, loving, smile, moments captured. Pale Wonder. Het is ook mooi, hè? Om als achtergrond te gebruiken. En nog weer prachtige blaadjes, dus ook in blauw. En dan hier roze stipjes. En dit is dan die sticker sheet die erbij zat. Met letters en met banners. Dit zijn echt hele strepen. Happiness looks good on you. A simple hello can lead to a million things. Mooie bloemetjes. Die blaadjes die we net gezien hebben. Vlinders. Als je ze apart wil gebruiken, moet je ze even apart uitknippen. Maar prima. Ik ben heel blij met mijn box. Een behoorlijke inhoud. Nou ja, zoals ik al zei, het is €75 wat erin zit. Dus en het enige waarvan ik denk van, ik weet het niet. Nou ja, dat zei ik al. Dat is deze. En die gaat in de box van mijn vriendin.
Ik hoop dat jullie het leuk vonden om dit te zien. Als dat zo is, geef deze video dan een duimpje. En tot de volgende keer. Doei!